Het is wel leuk om als vrouw zijnde de uitdaging aan te gaan en een pak aan te trekken. En doen alsof je een man bent en dan kijken hoe lang je het volhoudt. Het is een beetje zo'n bucketlist ding, dat moet je gewoon een keer gedaan hebben als vrouw. De laatste details van de documentaire worden toch de makkers in de montagestudio aanpast. Amelonders willen net dat er heel type meer sensatieziekers haar een feest versteuren. En dus jouwen ze één keer bleert hoe ze de Klaas rond gaat. Dus ga ik mijn groepen van honderden mensen, honderden Amelanders bij elkaar zitten van wat moeten we hier mee? En ze hadden ook praat met elkaar. En daar gaan ze eigenlijk een beetje besletten van we willen eigenlijk uw verhaal ook vertellen van hoe wichtig het voor u is dat wij dit feest vieren kennen. Het is een vermommingsspel, een feest van kennen en herkend worden. Een gemaskerd bal, zoals het worst. Best ook eens rieden van wie zit erachter dat masker. Is dat mijn man, is dat de buurman, is dat misschien zelfs mijn zoon? Door het mysterie dat om Sinterklaas heen hing, ontstond er een soort spookverhaal over wat er die dagen bad op het eiland. En dat docht het feest geen jocht. Ik denk dat een heel beetje mensen hebben eigenlijk echt de moeite om gewoon naar die Amelands te luisteren van waarom is dat feest zo wichtig van je en waarom wil je hem dat behouden en beschermen? Als de buitenstaanders hier komen zouden, dan zouden de vrouwen dus niet meer herkennen wie er achter dat masker zit. Van deze kennen wij helemaal niet. En dan is het spelletje weg. De makkers begrijpen waarom de Amelanders net zitten te wachten op filmploegen. Nou ja, mensen willen zich bedriegen en die willen net in beeld. Ze maken er zelf ook geen filmopnames van. En dat is ook heel bijzonder. Hè? Dus het is een traditioneel feest, maar in die 2 dagen wordt er net een soort film fotograferen. Dus als oren van buiten komen om dat toch te doen, ja, dan was ze hellig en ik snap dat wel. En dat vind ik dan echt wel weer grappig in deze tijd dat een Meanskip zei van jongens, opdonder je even 2 dagen. AUB. Dat is toch, dat jouwt wel aan dat ze gewoon wel kloten gaan als Meanskip.